En de Chinese overheid nam vanochtend de pers op sleeptouw om de schade te laten zien die de Oeigoeren hadden aangericht. Correspondent Wouter Zwart doet telefonisch verslag en ons excuus voor het slechte geluid. Op het moment dat de wereldpers daar aanwezig was, doken er ineens uit allerlei hoeken Oeigoerse vrouwen en kinderen op, huilend, flauwvallend en demonstrerend. Blijkbaar zagen ze op dit moment vanmorgen hun kans ineens schoon om ten overstaan van alle wereldmedia die nu momenteel in Xinjiang zijn, om hun grieven kenbaar te maken over hoe zij hier naar eigen zeggen door de Chinezen behandeld worden. En dat is een manier die volgens hun onterecht en zeer slecht is. Dit was een buitengewoon, laat ik zeggen, schaamtevolle vertoning voor de Chinese overheid. Dit hadden ze natuurlijk niet willen laten zien, maar het gebeurde toch. Toen de demonstranten rechtsomkeer wilden maken en de andere kant op wilden gaan, sloot zich aan de andere kant een heel groot contingent aan gewapende politie aan, waardoor eigenlijk de Oeigoerse demonstranten en de wereldpers ingesloten waren door het leger. Nou, we zijn allemaal, moet ik zeggen, zeer bezorgd over de eventuele represailles die straks nog gaan komen.